zelf kritisch waren en konden aanduiden van dit is niet goed genoeg, dit is niet goed. Ja, het grootste verschil met QuickLeads Marketing tegenover andere agencies is de duidelijke communicatie. Dat is absoluut voor mij heel belangrijk gebleken. Vanaf het begin dat ze heel duidelijk waren wat zijn de volgende stappen. Het zelf benoemen van bepaalde problemen, heel duidelijk op voorhand, proactief, dat is voor mij het allergrootste verschil. En dat is wat mij vertrouwen heeft gegeven eigenlijk. Zelf in de moeilijke periodes tijdens die opstart, waar niet altijd alles even vlot liep of dat de resultaten voor ons teleurstellend waren. Een ander groot verschil dat QuickLeads Marketing heeft of had tegenover de andere marketing agencies, is voor mij dat ze die problemen ook begrepen. Dat ze ook zelf kritisch waren en konden aanduiden van dit is niet goed genoeg, dit is niet goed, vooraleer dat ik het zelf moest verwoorden. Voor mij was dat heel belangrijk en was dat eigenlijk heel tof. En dat alleen heeft mij eigenlijk ervoor gezorgd dat ik ging blijven volhouden met hen.